Daar heb ik zo zin in. Ik vond het echt jammer dat hij toen afgelopen was. En dit is seizoen 3. Yay! Het is maandagochtend. Ik kom net uit de douche. Ik heb me aangekleed. En Sarah is beneden bezig met de homeschooling. En ik weet niet welke schoenen. Nu heb ik aardig wat schoenen staan. En dan alsnog, dan wil ik soms wat aan. En dan denk ik, nee. Het zijn niet de schoenen die ik bij deze outfit aan wil. Is dat echt heel erg? Valt wel mee toch? Ja, ik pak gewoon deze. Dit zijn van die simpele sandaaltjes. Ik heb dit shirt aan van Friends Connection. En deze broek ook van Friends Connection. Maar ik vind eigenlijk alle schoenen die ik erbij heb niet. Of alle schoenen die ik heb niet heel leuk erbij. Maar dan deze gewoon maar. Ik heb een pakketje binnengekregen. Niet heel boeiend, maar ik ben er wel echt heel blij mee. Want nee, dat heb ik niet gevlogd. Ik had een aardappelschilmesje en daar was ik echt zo blij mee. Die had ik echt al zo lang. Daar ben ik echt heel blij mee geweest. Maar die brak van de week. Echt, nou, ik kon janken. En ik heb een nieuw besteld. Ik ben heel benieuwd of dit wat is. Maar volgens mij wel, maar echt dat mesje was het meest ideale mesje. Maar die maken ze niet meer. Nou, dit lijkt op zich wel oké, maar ik weet het alleen maar als ik het probeer. En dan gaan we het alleen proberen als die eruit is. Zet de goede deur dan neer. Zo, we gaan naar mijn moeder. We zitten in de auto, maar het is echt heet in de auto. Wat op zich wel lekker is, want dat betekent dat het lekker zonnig is. Ik doe de deur als laatste dicht, mop. En luisterkijkers. Papa heeft mijn... Nou, ik had een Vesta, maar die heb ik echt uitgetrokken, ja. Anders word ik echt gaan smelten. Ik moet altijd die stoel weer even helemaal anders zetten als papa gereden heeft. Zo, auto aan, airco aan. Ah, oh, kijk hoe lekker deze is en mijn favorite met botercreme. We zijn weer thuis en het was wel echt lekker. Het is echt zo lekker weer. Het zou vandaag al wel wat lekkerder worden. Maar zo lekker had ik ook nog niet voorspeld. En we hebben net gelijk nog even boodschappen gedaan. En nu ga ik ook even lekker spaghetti maken. Gewoon even snel. En daar heb ik best wel trek in. Sarah is helemaal wild van het feit dat ze spaghetti helemaal gaan eten. Dus dat vond ze helemaal goed. Zo leuk. Echt, ik zet altijd pannenkast terug. En hier gaat alles erdoor. Dus misschien dat ik even de pannenkast ook opruim. Eerst maar even koken. Oh. Mijn haar zit echt raar. Ik had net even snel een startje in gedaan. Ik heb even me-time. En ik zag dat het nieuwe seizoen van Dynasty op Netflix staat. Dus ik heb thee gezet. En ik moet editen en alles. Maar dat ga ik allemaal lekker niet doen. Ik ga eerst een aflevering Dynasty kijken. Daar heb ik zo zin in. Ik vond het echt jammer dat hij toen afgelopen was. En dit is seizoen 3. Yay! Ik heb lekker truifjes gemaakt. Die je bijna niet kan zien. En ik ben weer in het donker, maar ik ben helemaal hooked aan mijn serie, echt. Ik had wel even zo'n serie nodig, zo'n serie die je echt gewoon blijft kijken. Ik vind hem zo geweldig. Dus ja, ik denk niet dat het een hele productieve avond wordt vandaag. Oh, ik ben echt verschrikkelijk. Ik heb gewoon heel de avondserie zitten kijken. Nu ga ik lekker naar mijn bedje toe. Dus ik ga de vlog afsluiten. Bedankt voor het kijken. Vergeet niet een duimpje omhoog en een leuke reactie achter te laten. En natuurlijk te abonneren op mijn kanaal als je dat nog niet gedaan hebt. En dan hoop ik je morgen weer te zien. Doei doei!